En wat staat eigenlijk op het programma bij de Tweede Kamer voor jonge moeders? Hoeveel hoort van jonge moeders en niet van jonge vaders? Nou, je hoort wel... Dat is bekend. Ja. Ik heb nog nooit, laten we zeggen, een stichting gezien of zo dat echt voor jonge vaders is. Of dat daar allemaal jonge vaders naar binnen lopen en vragen kunnen stellen over de opvoeding van hun kind. Dat heb ik nog nooit gezien, maar ik denk het zou wel goed zijn. Want hun weten ook eigenlijk niet waar ze aan beginnen. Net als dat de moeders de hulp nodig hebben de vaders, vind ik, het ook nodig om beter voor hun kind te kunnen zijn. Ja. Te kunnen zijn. Wat is er nodig? Wat willen jullie? En dan hoor ik als eerste al van meer voor jonge. Weet je, mijn vraag van waarvoor zeggen jullie al van je hoort zoveel voor jonge moeders en zo weinig over jonge vaders. En mijn interesse is juist in wat willen jullie? Waar zitten jullie behoeftes? En wat gaat goed met jullie? En waar moet het beter? Kijk, want we hebben wel gehoord dat in de politiek ze willen nu wel meer gaan doen voor de Antilliaanse jongeren. En ook voor de Antilliaanse tienermoeders en zo. Dat klopt toch? Ja. En ze willen ook meer geld uit gaan trekken. Zodat we verder kunnen doorgroeien en niet blijven steken en naar beneden gaan, zeg maar. Ja. Ik hoop dat dat... En wat vind je dat er met dat geld moet worden gedaan? Wat heb je nodig? Wat heb je nodig? Je hebt een opleiding nodig. Nee, wat heb jij nodig? Wat ik nodig heb? Ik heb een opleiding nodig, een diploma, een school. En misschien, en misschien dat er meer geld kan gestopt worden in zulke projecten wat er nu zijn. Maar echt specifiek zulke projecten, niet in andere projecten zeg maar echt projecten dat je opvoedondersteuning krijgt en zelfkennis leert opbouwen en leert omgaan met de dagelijkse problemen waar je tegenaan loopt, ook qua cultuur en qua denkwijze. Ja, ik vind dat wel belangrijk, ook omdat je een kind hebt, omdat de visuele cirkel om dat te doorbreken. Wij als jonge moeders, we zijn een heel jonge moeder geworden, dus dan stopt het even voor jezelf. En soms leef je dan verder als een tiener, als een puber of wat dan ook. En dan maak je die levenservaring en zelfkennis op. En als je een kind hebt, is het toch gelijk van... Je eigen persoonlijke ontwikkeling. Ja. Hoe je die voor kan zetten, terwijl je ook zorgt voor een kind. Ja, soms denk je van, ik heb een kind en nu stopt het. Terwijl het moet niet stoppen, het moet juist verder gaan. Je moet je verder ontwikkelen voor de kennis weer door te geven aan je kind. En hoe oud ben jij? Ik ben 24. 24. En je had een... Ik heb een zoontje? Zoon. Ja, zag ik. Ja. En hoe heet hij? Johar. Johar. Ja. Hij is niet zo oud. Dus hij is 16 maanden. Ja, Dus nog wel een jaar. Ja, maar volgens de sociale dienst hier, dat is ook een hele rare systeem, ben je een tienermoeder tot je 28ste. En dus dan word je ook als tienermoeder gerekend. 28? Ja. Wow, dat is lang. Snap je? En ik vind als je tot toch... 27 jaar, tot en met 27 jaar ben je nu tienermoeder. Zo. Jonge moeder. En ik vind zelf tienermoeder niet zo'n leuk woord, dus we zeggen altijd jonge moeder. Maar tot 27 jaar ben je in Den Haag een jonge moeder. En ik hoor dat vaker, we vinden tienermoeder geen leuk woord. Hebben jullie dat ook en waar komt dat vandaan? Nou, ik denk als je op de tv kijkt naar zulke programma's, zijn merendeels tienermoeders komen uit probleemgezinnen. De vaders zijn weggelopen, ditjes, datjes. Ja, het kan ook goed gaan met een staat voor problemen. Ja. Een meisje die een kind heeft en problemen. Wat Daar ze staat tegenwoordig tienermoeder zeggen, een briezelsletje, zeg maar, even heel cru gezegd. En dat is niet altijd het geval. Soms zijn meisjes gewoon per ongeluk zwanger geworden of ze hebben er juist voor gekozen en kunnen het echt goed aan. En hoe is dat bij jou gegaan? ik dacht dat ik een voedselvergiftiging had. En met Kerstmis en ik bleek dus zwanger te zijn van mijn vriend. En toen hebben we ervoor gekozen om het toch te houden met ups en downs. En zoals je ziet, ik heb een mooi exemplaar ter wereld gebracht, zeg maar. Ja. Dus het was niet gepland, maar we zijn wel blij ermee, laten we het zo stellen. En, jullie zijn nog samen? Nee, we zijn momenteel niet bij elkaar. Als jij 22, 21 bent, weet jij niet zo goed hoe je een gezin moet runnen, hoe je dingen moet regelen. En heel veel vaders weten ook niet hoe ze met situaties om moeten gaan. Ja.
Vandaar misschien jouw reactie net, van we moeten ook meer investeren in tieners of in jonge vaders. Ik weet niet of het woord wat je gebruikte, maar dat zij ook een bijdrage hebben in het gezin. Ja, zodat ze ook weten wat het inhoudt, want het is nu altijd maar de zorg komt op de moeder. En het maakt niet uit of je nou 20 bent of 40 bent of 60 bent. Het is altijd makkelijk van, dus de moeder die regelt het wel. Maar vind je dat de overheid daarvoor moet zorgen? Dat de overheid moet zorgen dat die jonge vaders een verantwoording nemen in het gezin en dus ook leren hoe kan ik goed zijn voor mijn vrouw en mijn kind? Vind je dat het aan de overheid is? Nou, ik vind zoals wij als jonge moeders of tienermoeders worden bestempeld bij de sociale dienst en wij krijgen projecten. Hoezo krijgen die probleemmannen, zeg maar, die ook naar de sociale dienst gaan, werkloos zijn, hoezo krijgen hun ook niet een gedeelte, een project voor een vaste baan te krijgen en daarbij ook een stukje ook zelfkennis en opvoeding en hoe ze ook met hun kinderen kunnen grootbrengen op een normale wijze met normen en waarden en niet de straatmentaliteit en de stoere mannenmentaliteit.